Coineanach, catcher on you. Bami aan sigaren, ik moet toch bij gratis, Peter Corrich, rei. Calum Coineanach, catcher on you. Bami ik vlugje fake ne krijg, han ik humor goed, is Peter Corrich, rei. Calum Coineanach, catcher on you. Bami aan sigaren, ik moet toch bij gratis, Peter Corrich, rei. Calum Coineanach, catcher on you. Bami ik vlugje fake ne krijg, han ik humor toe, is Peter Corrich, rei. Calum Coineanach, catcher on you. Bami aan sigaren, ik moet toch bij gratis, Peter Corrich, rei.